Een welkom in een volslagen vreemde taal, nieuwe journalisten. On alles is van hem aan te vernemen dat de speler die het joert presenteren wordt wat oors is als gewoon. En dat is nou correct weer omdat Yuki Kobayashi bij Sportclub Heerenveen is. Nou, hij heeft iets creatiefs over zich, iets niet-Nederlands. Hè. Dus wij zijn wel heel creatief volk, maar hij heeft wel een bepaalde flair en als verbindingsspeler tussen middenveld en aanval. Dus we hebben daar wel naar gezocht en dan kijk je alle verschillende mogelijkheden en uiteindelijk zijn we op hem uitgekomen. De 24-jarige linkspoort tekent een contract voor 3 jaar bij Heerenveen. En had bot nocht aan het spelen in de eredivisie. 日本人選手も2人いて、すごい興味深いリーグだったし、日本でも見てたんで、そこでプレーできることになってすごい幸せです。 De transfer hong al wat langer in de loft, maar een handelsverdrag met Japan lieke de deal te bedjaren. Het verdrag rent Takemi af, waardoor het Kobayashi mogelijk een hoger salaris krijgt. Daar zijn nog wat vraagstukken, maar wij vinden hem zo goed dat we zeggen van dit is een aanwinst voor Heerenveen. En als je het hebt over scouting, dus ook Karel Brandsma heeft bijvoorbeeld heel veel dit soort dingen onderzocht. En met andere scouts erbij en ikzelf. Dus we hebben daar heel uitvoerig over gehad. En ook met management en directie. Dus uiteindelijk beslis je van, je zegt van dit is gewoon een goede speler en dit gaat een aanwinst worden. Dat er een onweest wijze zult, denkt er zelfs ik, want de ambities binnen heeg. ヨーロッパリーグもしくはチャンピオンズリーグに行きたいです。 En het verneemde pompenbeleid-shirt had misschien ook wel wat geholpen bij de kar. ユニフォームが可愛い。